Goedendag dames en heren, daar ben ik weer met een update in het Nederlands. Dat is wel weer een hele tijd geleden. Zoals u heeft kunnen vernemen hebben wij een Britse variant van SARS-CoV-2 op Curaçao gedetecteerd. Wat houdt dat in? Wat betekent dat? En hoe hebben we dat gedaan? En is dat een verrassing? En het antwoord op de laatste vraag is nee, het is geen verrassing. Zoals we ook bij het begin van COVID-epidemie een jaar geleden hebben aangekondigd. Het is niet een kwestie van of het naar Curaçao zou komen, maar alleen maar wanneer. En dat geldt voor de nieuwe variant ook. En dat komt omdat wij allemaal met elkaar in verbinding staan. De wereld is met elkaar in verbinding. Wij zijn er ook onderdeel van. Dat heeft u misschien ook wel in de gaten. En er zijn mensen die heen en weer reizen. Dus op een gegeven moment komt dat virus overal op de wereld terecht. Sooner or later. Wat is er nou zo bijzonder aan het variant? Misschien heeft u dat ook al wel gehoord. Deze variant, de Britse variant. Er zijn wel meerdere varianten. Er is ook een Braziliaanse variant. Er zijn 2 eigenlijk. En er is een Zuid-Afrikaanse variant. Nou, wat is nou aan de hand met deze varianten? Die hebben de eigenschap om zich sneller te verspreiden dan de oorspronkelijke SARS-CoV-2. Waarom doen ze dat? En hoe kan het zo zijn dat dat redelijk snel is gebeurd? Nou, zo snel is het niet. De virussen die kunnen zich veel sneller vermenigvuldigen. Binnen 1 dag zijn er iets van 25 generaties doorheen gedraaid. En de virussen, zoals elk ander organisme op de aardbodem, die zoekt naar een betere vorm van overleving van de soort. En de virus heeft nou eenmaal mensen nodig om te overleven. Dus hoe sneller zij zich verspreiden van mens op mens, hoe meer kans zij maken om ook verder in leven als soort te verblijven. Dus hoe efficiënter ze overgedragen worden, hoe meer kans zij hebben om verder te overleven. En zo kan het zijn dat dingen muteren in de richting van snellere verspreiding. En dat is ook met dit variant gebeurd. Hoe hebben we het gedetecteerd op Curaçao? Nou, dat komt dat wij een aantal positieve monsters die we hebben. We kunnen niet alle positieve monsters opsturen, dat zijn enkele duizenden. Maar we nemen een steekproef van een aantal positieve monsters. Dat zijn we 4 maanden teruggegaan. Die sturen we naar het RIVM Virologisch Lab. Waarom doen we dat? Dat is heel specifieke kennis en kunde die men daar heeft. Dat hebben helemaal niet zoveel labs op de aardbodem om te sequencen. Dat wil zeggen, eigenlijk kort gezegd, genetisch materiaal beter te onderzoeken van de virus zelf. Om te kijken of het inderdaad gaat om een nieuwe variant. Om die gemuteerde variant waar we het over hebben. En nou is er een steekproef opgestuurd. Ik meen iets van 56 tot 4 maanden terug. Van de oudste waren niet goed te sequencen, maar daar zijn we eigenlijk minder in geïnteresseerd. Je bent meer geïnteresseerd in de laatste groep. En die laatste periode waarvan monsters zijn opgestuurd, dat ligt tussen 17 januari en 26 januari. Daarvan zijn 17 monsters gestuurd. En 1 van die 17 die bleek inderdaad dat variant te hebben. Alle andere die we hebben opgestuurd, die hadden dat niet. Voor zover dat heeft kunnen worden gedetecteerd. Nou, wat betekent dat? En hoe komt dat hier? Hoe komt iemand aan die variant? Nou, it stands to reason, dat komt door import. Degene die positief is getest, die woont en werkt op Curaçao, maar die heeft het gehad van iemand anders. Er is ook in zijn directe, zoals we dat altijd doen, bronnen-contactonderzoek gedaan. Met name de close contacts, dus familieleden, tot nu toe negatief, maar die zitten in quarantaine. Als het goed is, zijn ze vandaag, 5 februari, ook getest. De uitslag dat weten we allemaal nog niet. Maar er zijn wel mensen, hij komt wel in contact met toerisme. Er is iemand anders, een werknemer, die ook in contact is gekomen met dezelfde groep toeristen als hij. En er is een ander iemand die een klant was, een toerist, en die testte positief. Die is inmiddels genezen, die is teruggegaan naar Nederland. En het is hoogstwaarschijnlijk dat dat ook de bron is, degene die onbekend naar hemzelf het virus heeft meegenomen en op deze manier ook iemand anders heeft kunnen infecteren. Hoe kunnen we dat zeker weten? Door ook zijn monster en de monster van de medewerker ook op te sturen om te kijken of zij kunnen sequencen en kijken of de variant ook bij hun gedetecteerd wordt. Het is niet 100% zeker dat dat lukt. Want degene die als eerste positief was, dat is de Nederlandse toerist, die hebben we gepakt aan het eind van de ziekte. Dat wil zeggen dat de hoeveelheid virus in zijn lichaam al op een laag pitje stond en dan wordt het moeilijker om misschien te detecteren. Dus laten we hopen dat het lukt en dan weten we zeker waar de bron is. Maar
Het is hoogstwaarschijnlijk dat het op die manier is gebeurd. Nou, wat betekent dit allemaal? Wat is het? Ik zei het al, een nieuwe variant die kan sneller verspreiden. En er is een mogelijkheid, alhoewel daar het bewijs er nog voor geleverd moet worden, maar je kunt er niet zomaar van uitgaan dat het niet een grotere ziektelast kan geven. Maar zelfs al geeft het geen grotere ziektelast, dat wil zeggen dat het niet ernstigere ziekte veroorzaakt dan de variant die we kennen, dan nog is het een probleem, want hoe meer mensen besmet raken, en dat kan gebeuren met een nieuwe variant, hoeveel meer mensen ook in de kwetsbare groepen besmet worden. En die hebben wel meer last van ziekte. Dus hoe je het ook keert of draait, de introductie van een variant, als die de overhand krijgt, zoals dat bijvoorbeeld nu in Nederland aan de gang is, dan betekent dat uiteindelijk ook een grotere belasting voor de zorg. En dat is een probleem voor ons allemaal. Dus het is zaak om natuurlijk te doen wat je kunt om proberen dat in te dammen. En dat is eigenlijk ook de reden waarom de maatregelen die we nog in place hadden, dat die ook niet verder versoepeld zijn. Dat die nog van kracht zijn. En voorlopig moet je denken dat het ook van kracht zal blijven zoals het nu staat. Waarom? Omdat het belangrijk is om de mate van verspreiding van de virus die we nu kennen zoveel mogelijk in toom te houden. Om een gunstige uitgangspositie te creëren. Dat mocht die nieuwe virus voethold krijgen, dus een voetbodem krijgen om verder te kunnen verspreiden, dat je dat makkelijker kunt detecteren, dat je dat sneller op kunt ingrijpen. Hoe werkt dat? Hoe ziet dat eruit? Laat me dat even proberen uit te leggen. Wat u hier ziet, dat is een grafiek van de zogeheten R. Wat is de R? Dat is het reproductiegetal. En daar varen we op. Reproductiegetal betekent, als er reproductiegetal 2 is bijvoorbeeld, dan betekent dat elk iemand die geïnfecteerd is, 2 andere mensen kan infecteren. En elk van die kan op hun beurt ook 2 mensen infecteren en zo verspreidt de virus zich verder over het land. Alles dat hoger is dan 1 betekent dat de epidemie verder gevoed wordt. Immers, je kunt meer dan 1 andere persoon infecteren, dus neemt het exponentieel verder toe. Dat is wat je hier ziet. Deze periode, dat was in november van vorig jaar. Dan zag je plotseling die toename, dat bleef zo, we hebben maatregelen getroffen en die maatregelen hebben uiteindelijk geleid hier dat het onder de 1 komt. Onder de 1 is goed, dat betekent dat de epidemie aan het uitdoven is, want je bent immers minder dan 1 andere persoon aan het besmetten, dus langzamerhand dooft dat uit. En dan gaat dat verder naar beneden en dan ziet u dit. Wat was dit? Dit was vlak na, zeg maar 2 weken of een week na kerst en oud en nieuw. En met kerst en oud en nieuw waren de maatregelen nog van kracht. Maar u en ik weten allebei dat meer mensen toch bij elkaar zijn gekomen, meer contact met elkaar, etc. En dat heeft geleid tot een kleine piek, maar we waren nog steeds onder die 1 gebleven. En vervolgens, daarna zie je het aftaperen. En dan zie je hier weer een piek komen. En dat is nu. Dat is nu vanaf 25 januari. En daarna gaat het weer naar beneden. Wat is hier gebeurd? En eigenlijk moet je 2 weken ervoor. Hier hebben we maatregelen versoepeld. U weet dat nog. Drooglegging weggehaald. Restaurants konden langer open blijven. Stukje parks konden langer open blijven. En men gaat een beetje uit het dak. Dat is wat er gebeurt als je versoepelt. En dat leidt 1 tot 2 weken daarna tot weer een upsurge. Dat zie je hier. En daarna zie je dat het weer afneemt. En dit is exact de reden waarom wij niet nu kunnen versoepelen. Want u ziet het, zodra je versoepelt krijg je dit. En als die grafiek omhoog gaat en de nieuwe virus wordt geïntroduceerd in zo'n situatie, dan neemt het hand over hand toe en dan zit je boven een getal dat je niet meer aan kunt. Waardoor de druk op de zorgstelsel enorm wordt. En dat moet je zien te voorkomen. Dat is de reden waarom de maatregelen zoals ze nu zijn, voorlopig ook aanhouden. Ik hoop dat het duidelijk was. Ik zou zeggen, laten we ons houden aan dezelfde boodschappen die we vanaf het begin hebben gedaan. Die zijn nog steeds de belangrijkste. Hou afstand, zeker van degenen die je niet gewend bent te zien op dagelijkse basis. Als je een hele grote groepen bij elkaar ziet, blijf weg, draai om, ga naar huis, ga terug. Je hoeft er niet bij te zijn. U weet dat het gevaarlijk en link is, liever niet. Hou afstand, probeer grote groepen te vermijden en denk aan je kwetsbare groepen thuis. Denk aan je ouderen, denk aan de mensen die chronisch ziek zijn. Probeer hun te beschermen, ten alle tijden. Ik dank u zeer en tot de volgende keer.